Op naar de pier van Holver leidt een brieduilaan in de kwelder, waar verskate vogels breeden. Je zag net al een lepelaar langs de kant van het water lopen. Dat is echt een fourageervogel die echt die randen opzoekt om voedsel te zoeken. Maar op het eiland zelf zitten heel veel broedvogels. Op dit moment heel veel kokmeeuwen, aantal visdiefjes en heel bijzonder is de zwartkopmeeuw die we dit jaar voor het eerst hebben. Het eiland is een groot succes. Ten eerste zijn het kustvogels die op harde materialen broeden, dus schelpen en stenen. Door dit broedeiland zitten die vogels hier. Nou zie je over andere delen van het Waddengebied dat die vogels het moeilijk hebben omdat al die stenige materialen niet voorhanden zijn. Op Texel heb je een prachtig voorbeeld met de Vogelboulevard. Op de Vugelpollen heb je een mooi voorbeeld. Maar verder, hier langs de kust bij Holwert, heb je die omstandigheden niet. En daarom is het wel vrij bijzonder dat die vogels hier nu zitten. Je creëert omstandigheden die voor vogels toch net even iets specialer zijn dan een kwelder met gras. En dat merken de vogels en op een gegeven moment zoeken ze die plek ook echt op. Toch weer het een spannende dag voor de vogels en de boswachter. Harde wind, hoog water. Het hangt erom of de vogels het droog houden. Het broedeiland is redelijk hoog. Maar wie weet, die bijzondere omstandigheden zorgen er wel voor dat het hoger dan normaal is. Plus minus 1,80. Dus voor de zomer is dat best wel hoog. Dit is watnatuur en daar zijn de vogels helemaal op afgestemd. Het kan waaien, het kan warm zijn, het kan koud zijn. Alles komt hier voor op het wad. En dat kan van dag tot dag kan dat wisselen. En nu met die harde wind, ja, wij vinden het lastig als mens. Maar ja, die beesten die weten niet beter. Die zitten gewoon soms midden op zee. Nou ja, daar is het ook niet bepaald windstil. Dit is natuurlijk een hele leuke plek om... kijk, we staan hier nu langs de pier. Er fietsen per jaar honderdduizenden mensen langs, rijden honderdduizenden mensen langs. En wat heel veel mensen niet weten is dat je hier vanaf de kwelder enorm mooi over de Waddenzee kunt kijken. Daar ginds hebben we een vogelkijkhut. Daar kun je in, jaar rond kun je erin. Dat is een geweldige plek om het wad te beleven. En ook hier op de kwelder kun je ontzettend veel leuke dingen zien. Dus als ik iets wil zeggen is van, ga lekker wandelen. Je kunt hier coronavrij deze zomer op 1,5 meter van elkaar keurig wandelen. Dus ga dat vooral ook doen.